Het lastige is altijd dat je niet over mag uitweiden, zeg maar, over wat je bespreekt met de gouverneur. Maar 1 keer in het kwartaal hebben we een overleg en de gouverneur wilde in ieder geval op de hoogte gehouden worden over de situatie in het ziekenhuis, hoe dingen gaan. Dus ja, daar hebben we dan best wel intensief over gesproken. Wat ik wel kan zeggen natuurlijk in de algemene zin is dat ik heb aangegeven dat het ziekenhuis nog steeds de uitdagingen kent van de bouw. Maar dat we gelukkig wel binnenkort gaan verhuizen met het OK-complex en dat het ziekenhuis weer een stukje dichter bij de finalisering is. Maar ook dat we inmiddels positieve cijfers draaien. En dat is voor de geschiedenis van het ziekenhuis echt wel heel uniek. En de afgelopen jaren was dat altijd een uitdaging. Maar ondanks de crisis die er is, doen we het eigenlijk wel heel goed. En zeker als je ook kijkt wat er mondiaal plaatsvindt of zelfs bij onze buren in Curaçao. Dus daar ben ik heel trots op dat onze mensen in deze hele moeilijke tijden en door de korting die we hebben, dat we toch met elkaar redden om hele goede zorg neer te zetten. Dat we patiënten goed kunnen helpen, maar ook nog weten te besparen. En dat piept en kraakt en dat vraagt veel van mensen. Maar ik ben daar wel heel trots op dat we dat met elkaar doen. Dus dat heb ik hem ook verteld. En hem ook verder een beetje toch ook wel weer mijn zorgen geuit over hoe de huidige mondiale ontwikkelingen op dit moment plaatsvinden. En dat ik me eigenlijk wel zorgen maak over het prijsniveau per Aruba. En wat dat betekent voor de mensen. En wat dat betekent ook in ieder geval voor het personeel in het ziekenhuis. Dat je misschien niet meer van 1 baan helemaal rond kan komen. Dat je 2 banen nodig hebt. En ik hoop eigenlijk dat we dat als samenleving en als land in controle gaan hebben. Zodat iedereen toch een goed bestaansrecht heeft en dat het leven niet nog duurder wordt.